Neem niet uit, weet je. En rondloop. Mami! Mami, ik heb gekomen! Waar is het ooit? Ik heb gekomen. Was jij bij trouwens geweest? Hij was aan zoet die. Dus wie al kwaliteit wat hulle verkoop. Maar dat goed is bij je, jy gaat zien wat gaan ze eten. Want het is baie die goed daar. Ja, mami, ik heb nog met trouwens gekoop. Ik heb bij de Jeffries gekoop. Ik heb net een zakje gebouwd. Ja, mijn ma is altijd zo. Kijk, mami, ik heb net een zakje gebouwd. En je vroeg hij gaat stemmen. Waar is jouw ID? Ik hoop maar dat jouw ID bij jou. Ze moet gaan stemmen alsjeblieft. Zo, vat zo met die. Hier, dat je kan weten voor wie ze moet stemmen. Zo.